Wat geweldig dat je er al in binnen. Alle je vakmensen uit het primair onderwijs en uit de bijnenopvang. Wat treffen wij het om je joodse mij te wezen? Mijn naam is Ellie Attema en ik maak namens de taalplanpartners en de provincie maak ik je van de media van het welkom jeten. Ja, wat treft het op deze mooie dag om hier in Wergeer te wezen, in deze schitterende locatie. En dat we hier wezen kennen, in een plekje zoals Wergeer, dat hebben we te danken omdat we een dwarpsconnectie hebben, een gouden dwarpsconnectie. Ja, Sjoukje die doekt het voort en die wil ik liever net niet hebben worden, maar dok al Sjoukje Kalsbeek, worst even naar voren komen. Want je snappen wel, als je Wouwfries organiseren willen, zouden we het nou doen. Op deze manier in een dorp, dus net in een evenementenlocatie die er echt voor bedoeld is, maar als je het zou willen, dan heb je in je nodig die er thuis is. En ik net zo'n beetje thuis is. Want als je maar Sjoukje in Wergeer binnen, dan is er ook niet in je die het net goeies in haar roept. Dan heb je wel in de gaten wat voor persoon zijn in Wergeer is. Nou, Sjoukje en alle ook soort mensen in Wergeer. Het broers van broers in het Wergeer. Maar we hebben daar een gouden taalplangiel boeket. Maar een aardig iets erbij in. Die was net 40. Dank je wel. Had niet gehoeven, zei ze. Sjoukje vleeg joert ik oeral heen en ze moest en parkeer wachten en het eten klaar hebben en de locatie klaarmaatje en nou, oeral te vinden. Wat treffen wij het hier in Wergeer en wat een boppenslag om in Friesland te werken. En stel je nou voor dat je net in Friesland werkt en dat je dan alleen maar Nederlands en Engels hoeft te gaan. Wij treffen het dat we nog meer taal aanbieden maken. Dus een prachtig riek taalonderwijs, taal in de bijnenopvang brengen maaien. Alle rijkdom, en dat mogen we alle hier uitdragen. En wat een cadeau krijgen wij van de provincie, dat we hier het bijenoor komen maaien. En dat we elkaar treffen kennen, maar ik inspireer je kennen en kennis delen kennen. Dat wordt een gouden dag, een dag maar een gouden rantie. Alle dingen om bij mij te nemen. Iedereen is welkom vanzelf, maar één persoon wil ik even speciaal nog nemen. Want namens de provincie is hier deputaire Eke Volkers. En officieel zal zij de medie-iepen. Ik wil haar graag het woord aan. Ik hier nog opzocht, hoe spreek je nou een deputaire aan? Nou, dat wie iets met hoog edel gestreng of zoiets. Ik denk, nou, ik weet net. Nou, dat sowieso net. Dat had ik nog nooit maar maken, gelukkig. Nee, ik moest er net aan denken. Ja, jeetje, maar wat een intro en wat een energie. Ik denk, dank aan het spontane Christkoor optreden van Cedin. Wat zo vrij gevig west had om u hier te tracteren op iets vaproken wat blijkbaar bij hem met de Christ gebruikelijk is. Er waren ook een paar gastjongens bij die er spontaan bij jongen hekken. Nou, ik denk dat dit al een ongelooflijk energievolle uitraap van deze dag is. En ja, Jo, bedank je. Ja, als we zo beginnen, dan ken ik er wel even een duit in het zakje door. Maar Jo, bedank je de provincie, maar ik wil je bedanken dat je me hier al je binnen. Voor de energie die hier nou voort al uitspreekt. Dus hoe de mensen je binnenkomen, de leefde van de taal die al uitspreekt, blijkt uit hoe je je binnenkomen, de spontane acties en ook de energie die je nou al misschien al uitstraalt. Dus ik vind het, het zei misschien wat door de rest van mijn duim, maar dit is nou al het hechtepunt. En dan mag ik zeggen dat mijn portefeuille taal naast financiën en bedrijfsviering ook vrij makkelijk vaak het hechtepunt is. Ja? Dus dat gaat ik vrij makkelijk. Maar dat is het ook, want het is ook fantastisch dat wij hier in onze provincie die orentaal hebben. Ik wil net de tweede taal nemen, het is een volwaardige taal naast het Nederlands. En Jim en Joert een vol programma te meten. Het is perfect organiseren, ook het nou zal zeggen. En terugte dat je ook hier de mensen in centje zetten die dit al je nou mogelijk maakt. Maar het is een ongelooflijk
mooi barren dat wij dit met z'n allen hier zouden kennen voor die tweede taal. En die taal die lieke wichtig is als het Nederlands. En wat een rijkdom voor de leerling en voor u, dat we u daarvoor inzetten maaien. Jim gaat het onder oren over de kerndoelen hebben. De nieuwe kerndoelen, daar wordt wat totaal achter. Het mooie aan die kerndoelen is ook dat gaat om meer als alleen de taal, maar ook over de Friese cultuur en de geschiedenis. Dus het wordt volle volslijnen, wat toch het ook voor alle bijen budgettingsvol is om die les naast te krijgen. Maar daarover leren je hem nog een heel soort. En ik denk ook dat dat stukje van het licht brengen, dus naast die taal, wat Friesland verder nog zo mooi maakt. Je hoort er al een hele mooie aantraap van. En dat is de meerskipszin. En ja, ik weet dat wordt een heel soort broekt. Maar zo altijd je het weer deel zetten wordt, dat is denk ik ook al een heel mooi voorbeeld van hoe wij hier in Friesland met elkaar oparbeiden. En wat dat betekent. En dat je dat in de taal, onder de been, mij aan kennen, al hier op je eigen niveau en vanuit je eigen klasse. Nou, dat is mooi dat Jim dat ik als een cadeautje zorg. Ik viel het absoluut als een cadeautje, maar ik wil Jim ook bedanken voor al Jim energie die Jim er elke dag weer instapje. En mij die kennis die je hem opdogen, nou, van Joert ik weer verder brengen zullen. Dus dank u wel. Ik wens je een hele mooie, inspirerende dag. En ik tref je misschien uit en terug, Joert, nog wel even. Dank u wel. Nou viel ik me echt zo'n jojo. Ja. Ze is maar do. Dank u wel, mevrouw Volkers, hoogedelige, strenge, weledele geleerde, weet ik volle wat al hier. Hartstikke fijn en dank u wel voor de mooie woorden. En die energie die komt van alle kanten, dat is hier geweldig. Nou zou ik heel graag het woordje aanvallen om wat je hier al van je steen zeggen, longer je naar taalrijkdom, het nieuwe curriculum Friese taal en cultuur en wat dat nou eigenlijk betekent voor uw onderwijs. En daar weet Ferdo Terpstra alles van. Want moeder overste van het nieuwe curriculum, zal ik maar zeggen. En tussen terug krijgen we verder haar naam staat hier maar Sigrid Kingma. Je hebt in het programmaboekje ik schenk en Sigrid Kingma heeft er wat mooie taalsjeu bij maken. En dat komt tussen terug naar voren. Verder, het wordt dus een dag. Dank u wel. Zo, wat een eer om Joet deze openingspresentatie te doen. Ik zal over WO en over het nieuwe curriculum. Het nieuwe curriculum had eigenlijk alles te krijgen met de titel van WO. Longer je naar taalrijkdom, ik heb het hier mooi opschreven. Het nieuwe curriculum, want die vreeg het om een taalrijke leeromjouwing, om een rijke taalontjouwing te bewerkstelligen bij BN. Dus daar zal ik het in en over vertellen. Mijn naam is dus Ferdo Terpstra. Ik werk hier als onderwijsadviseur bij CEDIN. Vanuit die functie heb ik mij werken aan de nieuwe kerndoelen, een bijdrage leveren. Dus mijn naam staat wel heel stoer op deze openingssheet, maar ik ben absoluut net de enige die de nieuwe kerndoelen maken had. Er is een hele grote groep met onderwijsprofessionals van primair onderwijs, het vatzitteronderwijs en nog een heel soort oren-experts bij Belutsen West. En ik ga gewoon alleen nog maar de eer Joet om je daar een beetje terug in te praten. En ik hoop dat het een bij hem leidt onder het denken over het Fries en ik over de workshops die hem, onder de workshops die hem Joet al hier volg je kennen. Een paar zaken. Mijn naam die ziet er heel Fries uit. Ik ben ook wel opgegroeid in het Fries, maar Fries is net mijn eerste taal. Dus ik praat het net helemaal geef. Ik doe mijn best. En het tweede is een wichtige om even in de efterholen mij te houden. De nieuwe kerndoelen binnen nog net officieel. En toch presenteren we ze Joet aan Jim. Daar hebben we bewust voor gekozen.
Het is de bedoeling dat ze eigenlijk van de simmer wil kleer binnen. En we zeggen, ja, dit is nou wel een prachtige komens om een hele grote groep mensen die belutsen binnen bij het Friesk, om die toch te informeren over wat er gebeuren gaat op het merk van die nieuwe keerdoelen. Dus de laatste fieldgroep moet nog plakvrienden. En we hadden dus alle fieldgroepleden maild. En we hebben ook de provincie vregen van via met goed dat we toch deze versie al goed. Nou ja, hier heb een biermaatje. Iedereen hier zelfs, ja, dat doen we, dat is goed. Maar liet je hem dus goed in een holle opnemen. Het kind dus best wijzen dat er nog hier en daar een onpassing komt in de versie die uiteindelijk officieel wordt. Maar ik denk dat er een hele mooie, goede basislijn wordt. Dan hoop ik natuurlijk dat deze lezing toch echt inspireert. En wat ik al zei, een biome lezen kan, onder je denken over het nieuwe curriculum. Maar verder ja, blijft het natuurlijk wel een beetje een inhoudelijk verhaal wat ik doe. Misschien hier en daar een beetje theoretisch. Maar zoals Ellie al zei, ik ga gelukkig een sidekick Hewitt, Sigrid. En die zorgt dat het toch nog een beetje leuk wordt. Hier komt ze. Nee, ik ben hier Hewitt van Jem om deze regellezing een beetje lichter te maken. Daarom begin ik met een gedichtje over taalrijkdom. En het gaat door Janneke. En Janneke die komt voor in een verhaaltje, een dreamscenario van Albert Walsweer. Dus, mijn vaasje, vlugge vragen, hop. Maar Janneke dreamt van een veske. Mijn fleur en fantasie en hop. Maar Janneke had geen vriezen om haar heen om te sjongen. Mijn vuur en fiedel die dom en hop. Maar Janneke had een dream. En na een nachtje al een plan. Een teer beteer, een keer in het leren. Janneke kende wat van. Ziekje op zouders, de roenderde schouders. Dan bezongt elk daalk de riekdom van fiddly dom. Nou, hoe de taalrijkdom, zust het even haar, hè? Zeker. Ze komt nog een paar keer weer om hier. Oké. Taal is een middel. Net een doel, maar een middel. En het is in eerste plak een middel om relaties om te gaan. Interactie met elkaar en verbindingsziekje. Het is ook een middel om weesken duidelijk te maken. Wat we willen, wat we nodig hebben. Taal is emoties te uiten. Hoe we ons voelen of wat iets met ons docht. En dat we daarover met elkaar interpreteren kunnen en uitwisselen kunnen. Op school is taal ook handig. Met taal denken we na. En met taal kunnen we ook informatie lezen, begrijpen, verwerken en daar met elkaar interpreteren gaan. Kwart zijn, taal is er om te leren en met taal leren we ook nieuwe talen. Taal is dus rijkdom. En meertaligens is er nog volle gruttere rijkdom. Meertaligen kunnen makkelijker een nieuwe taal leren. En meertaligen hebben meer verbindingen in het brein. Dus eigenlijk een liniger brein. En daarmee hebben we Friestalige bijen en ook Oorstalige bijen in Friesland eigenlijk een vastsprong op die eentalige bijen. En wat had die Nederlandstalige bijen in Friesland eigenlijk vetvolle gelok dat ze in Friesland wijnen en een tweede taal om hen heen jaren en dat ze dat ook leren maaien op squallen. Dit plaatsje zal gewoon van je net nijwijzen. De ijsbergen van Cummins. Cummins zei het, boppenwetter liek je al die talen. Ja, los van elkaar te staan, maar onder wetter ben ze verboen. Onder wetter zit een grut, met een schippelijk witboek, met allerlei concepten en ideeën, maar ook een heel soort universele taalvaardigheden. Leerstrategieën,
lees, vaardige decodeerstrategieën. Dus er zijn best wel een soort dingen die binnen uitwisselbaar. En als je dus die basis in het Fries leert hast, dan is die kennis en vaardigheden in het Fries onwezig. En dat is toch heel handig broeken voor het leren van het Nederlands. En daarmee is Fries die basisvaardigheid. Bist je Nederlands, dan is dus Nederlands die basisvaardigheid om Fries te leren. En bist je Arabisch of een andere taal, dan is dat die basis om Nederlands en ook om het Fries te leren. Talen binnen verboen en een heel soort vaardigheden dus uitwisselbaar. En daarmee binnen talen likwaardig. Nou is het zo dat we er natuurlijk net onderuit kennen dat de meeste vakken toch in de taal het Nederlands onbeen worden en dat er echt meer tijd naar het Nederlands staat dan naar ons mooie Friesk. Daar kennen we van alles vanzelfs van Fine. Daar binnen ik zeker peteren hoe West, met de SLO en met OCW. Maar het is wat het is. Maar we hebben wel met het idee talen binnen likwaardig. En er is een ambitie over het Friesk, het bewaren van de Friesk, het teruggaan van het Friesk, het uitbreiden van die Frieske taal. Dus Friesk moet wel een proportionele positie krijgen naast het Nederlands. En wat houdt dat in? Dat eigenlijk de tijd die we dan besteden aan het Friesk, dat die wel in verhouding staat met de waarden die we aan het Fries jouwen. En maar ik die extra een tijd in het rooster die stekhoudend is om een nieuwe taal te leren. We weten uit onderzoek naar het leren van vreemde talen dat minimaal een uur in de week, dan gebeurt er wat. Als het minder is, dan is er eigenlijk echt geen leereffect. En dat betekent dat we ook bij het ontwerp van het nieuwe curriculum ervan uitgaan binnen dat er minimaal een uur in de week van groep 1 ont bij de hele onderbouw van het FU om Friesk werken wordt. Dus dat er een aardige tijdsbesteding in zit. Dus proportioneel naast het Nederlands. Voortbouwend op die visie dat meertaligheid een kans is, dat talen likwaardig binnen en dat een heel soort taalvaardigheden dus uitwisselbaar binnen, is echt de ambitie dat alle bijen, net Fries, Wolfriesk, hun taalvaardigheden in het Fries uitbreiden kunnen. Dus dat ik Friestalige ben, een verdieping, een uitbreiding krijgen. En dat ben die net Fries binnen, die misschien een bepaalde vaardigheid ontwikkelen. En naast het Fries is echt de ambitie dat ben ondervindingen opdogen met die Frieske cultuur. En daar zit een stuk geschiedenis in. Waarom is dat Fries er nou eigenlijk? Wat is dat plak van die taal eigenlijk in de geschiedenis? Hoe is dat roen? Maar ook het Friesland van nu en natuurlijk het Friesland in de toekomst. Bijen verschillen enorm in hun taal-achtergrond. We gaan net alleen nog Netvries en Wolfries, waar ik nog een soort oorstalig ben in de klasse zitten, tegenwoordig. Die taalvaardigheid die had effect op wat we beheljen kunnen met dat Fries in dat oren in de wieken. En dat vreegt natuurlijk om een soort differentiatie. Er is ook op praat van wat we dan misschien toch ook een verskaat maken in doelen, dus gedifferentieerde doelen. Maar daar had de fieldgroep toch echt verkeersen om dat net te doen. Want er binnen zoveel factoren die invloed hebben op het leren van een taal. En wat is dan passend? Wat is een passend doel voor een groep net Friestalige bijen? En wat is dan passend voor de groep wol Friestalige bijen? Dus daar is net verkeersen. Er is gewoon één groep, één set aan kerndoelen voor het regulier onderwijs. En er wordt werken aan een set voor het speciaal onderwijs. Die kerndoelen die binnen makken door een fieldgroep. En er is ook een fieldgroep die had ze uitproberen. En dat uitproberen dat is succesvol geweest. Kan ik straks nog wat iets meer over zeggen. Maar dat is vooral echt succesvol omdat het een betjuttingsvolle basis lezen kan onder het
onderwijs. En dat is dan wel schijren op het stukje, ja, het rijke taal, de visie op rijke taal, zoals we dat in de visie onder het curriculum lezen. En daarin is Fries net uniek. Dat zul je hem ook weer omzien in het curriculum van Nederlands. Die krijgt ook dus vanuit betjuttingsvol integraire taalonderwijs, met aandacht van meertaligens, had zij ook in het curriculum staan. Het is wel nieuwsgierig om daar even in een holle in de holle mij te nemen. Ik misschien voor verschillende workshops van deze dag, om na te denken over hoe krijgt dat dan vorm. Nou, vanuit, misschien ken je hem het boek Rijke Taal, ga je hem het lezen. Er zit een mooi model in wat hier mooi bijpast, de piramide. En in die piramide just aan de onderkant staan de ervaring en taalbasis van BN. Dus daar zit de woordkennis en daar is taal ontkeppelen. En daar in die laag kunnen BN heel goed met elkaar implementeren hoe de dingen die ze weten. En in die laag kunnen we dus ook heel goed kennis erin bij inzetten. Dus input Jan, bij BN dan ook praten kunnen. En op die manier hun kennis van de woord en dus daar ook hun taalvaardigheden verbeteren. Die tweede laag, nadenken over teksten en thema's, dat is een wat dregere laag. Daar zit dus de grammatica, de stavering, kennis van tekstsoorten, genres, signaalwoorden herkennen en begrijpen wat voor verband die daar lezen in een tekst. En een heel soort van dat soort vaardigheden worden leerd zonder er echt een betjuttingsvolle inhoud. En de schrijvers van het boek zeiden ze dan ook, ja, daar toch, als het net een betjuttingsvolle basis had, dan wordt het saai voor BN. En kunnen ze het net zo goed begrijpen en ze kunnen het echt moeilijk onthouden. En dan wordt het herhaald en dan wordt het vervelend. Bovenin zit de metacognitie, dus de aanpak, de strategieën, de motivatie, de concentratie en dat soort zaken. En die bovenste twee, daar zit een heel soort universele vaardigheden in. En dan ben we eigenlijk weer waarom bij de Ijsbergen van Cummins, want die leren we eigenlijk in het curriculum van Nederlands. En we hebben de verkeersen, zeker ook, dat we de meeste tijd gaat naar het Nederlands. Daar is verkeers, dan kunnen we niks aan doen. Maar dan kunnen we ook gebruik maken van die tijd, namelijk dat ze bij Nederlands bepaalde vaardigheden aanleren en die we dan wel broeken kennen bij het Fries. Tapossen kennen. Nou wordt het wel leuk. Je gaat net naar de tekstje, ja? Ik dacht me heel oors. Een enkele ijsberg liep me koud. Een enkele ijsberg, een eenzame vraat. In de zee van Memmetalen groeit onder het ieroppervlak. Er staat ieroppervlak, hè? Met ieroervlak wezen. Even de lief in me. In de zee van Memmetalen groeit onder het ieroervlak een netwerk van verhalen. Net meer elk zijn eigen vak, maar verraand. Stadig gewoon kroepen ijsbergen elkaar aan. Mijn warmte en de willen dat ze altijd verbonden wezen zullen. Deze zul je hem nog heel vaak zien, die ijsberg. En hier staan ze dan. 5 domeinen. 5 kennis. Het is te lieds om te lezen, dat besef ik. Maar de PowerPoint komt jong nog op de site. En dan kun je het dus even goed bestuderen. Maar we hebben 5 domeinen. 5 kerndoelen. En 10 doelzinnen voor het primair onderwijs. En 11 voor het voortzetonderwijs. Wat nij is, los van dat er dus net alleen nog maar over taal gaat, maar ook over taalexpressie en taalbewustwezen en cultuurbewustwezen, is ook nij in het curriculum, in het hele curriculum, dat het net meer over aanboddoelen gaat, maar over aanbod, ondervinding en beheersingsdoelen. En een aanbodsdoel begint met de school, die regelt iets. En een ondervinding en een beheersingsdoel begint met de leerling. En er zit een soort van hiërarchie in die doelen.
Want als je een beheersingsdoel behelje was, dan vreeg het dat natuurlijk een soort een actie van een leerling. Die doggen die iets, die ondervinden iets. En dat vreeg het dan weer om een aanbod van de squallen. En dus zo wordt het beheersingsdoel een beetje als het heegste doel, te beschreeuwen doel, beschouwen. Het ondervindingsdoel daaronder en het aanbodsdoel is het meest lege doel wat we beschreeuwen kennen. Als je een studie maakt van deze kerndoelen, dan zul je hem zien dat in de beheersingsdoelen net echt een concreet niveau zit. En dat hebben we bewust dienen vanwege die verskate eftergroenen van die bijen. En dat het dus heel moeilijk is om dan een niveau vast te stellen. Want het is gauw voor de ene groep makkelijk te hellen en net uitdagend. En voor een andere groep te frustrerend. En we wonen, dat is de ambitie, iedereen een uitdagen om zich te ontwikkelen. Friestalige bijen en net Friestalige bijen. Er komen leerlingen bij deze kerndoelen. En in die leerlingen zullen niveaubeschrijvingen komen. En op die manier kiest als leraar zien van wat voor niveau past bij dit bijen. En wat is dan dus de volgende stap die dit bijen of mijn groep maakt kan. Oké. Oh ja. Het is wel nieuwsgierig, want die namen van die domeinen die zijn heel zakelijk. Taalbewustwezen, taalexpressie, cultuurbewustwezen, taal, leren en broeken. Dat hebben we die om ook een beetje aansluiting te krijgen met het curriculum van wat de SLO deel zet. Want het zou natuurlijk raar zijn als we een heel oren formulering hier waar ik een heel soort gearwerken met de SLO. Maar het is ooit begonnen in 2018. Misschien zitten de meesten in de zaal die daar ik bij belutsen west ha. Maar in 2018 is het eigenlijk begonnen met hele illustratieve namen. En het is wel leuk om daar even naar weer om te zien, omdat die een soort karakteristiek meehouden die, wij denken en hopen dat je dat exjoggen wel herkenbaar binnen in die domeinen. Zo is het domein taal, leren en broeken voortkwam uit het is al begonnen. En dat ging over dat bijen al een taalontwikkeling hadden, in het Fries of net in het Fries of in oortalen, en dat er op aansluiten werken. En dus er is altijd al een begin en best op wat bouwst. De tweede taalbewustwezen, dat hier de titel Identiteit en taal in beweging. Dat gaat over dat taal net stilstaat, dat taal veroordeelt en dat daar ook een positie in nemen kist als taalbroeker of als net Fries taalbroeker. Die had er ook een positie in. En dat taal en identiteit, elkaar, dat een verbinding had met elkaar. Wat betekent een taal voor die? Wat betekent taal voor degene naast mij in de klasse of voor een oor? Taalexpressie komt voort uit zin en willen. En het derde is het belangrijkste eigenlijk van dat dat er taalplezier is. Dus dat het genietje, dat is van taal genietje is. Of naar verhalen te luisteren, of naar toneel te zien, of naar hoorspelen, naar kunst te zien, naar taalkunst. Dus dat gaat echt door die expressiekant van de taal. We vonden het ook belangrijk dat dat een aparte domein bleefde en net ergens, kist misschien ik zei, dat kist toch echt bij taal leren onderschouwen of kist toch echt wel een beetje zien als identiteit of als cultuur. Dat is weer, maar het past eigenlijk correct net bij alle treien, dus hebben we er toch een apart domein van maken. Omdat taalplezier echt een goed plak te jan. En dan cultuurbewustwezen, dat komt uit de titel Sjocheme Hoeken. Maar het idee, we doen altijd maar over raadse zaken en dat maakt misschien heel moeilijk. Maar als je dat dooruitgist en dan zit in de provincie Friesland en er zit een kunstwerk in het dorp of een boert of een mooi informatieboord over een natuur iets. Het zit al jaren, het is eigenlijk zo dichtbij en daar binnen al jaren dingen mee te doen en
vanuit die eigen omjouwing te zien van, hey, hoe zit dat eigenlijk in Friesland? En hoe zit dat dan in vergelijking met mijn zaken in Nederland? Dus Jochem om hoeken is de skiertniskant, maar ook, hoe is het Friesland nou? En hoe is het Friesland van de toekomst? En wat is het plak van het Friesk in de toekomst? Nou, ik hoop dus dat je hem dit joggen, als je hem wat meer in die kerndoelen zitten, dat je hem deze karakteristieken daarin waarom joggen. Nog technischer. Een kerndoel bestaat uit 1 onder mij maximaal 4 doelzinnen. In het Fries, in het curriculum, is het maximaal 3 worden, maar 3 doelzinnen onder een groot kerndoel. En je hebt hier 1 van die 10 doelzinnen voor het PU, nog in het Nederlands, want dit is nog net vertaald, maar de leerling neemt deel om te teren in het Friesk. Dat is de doelzin. En een doelzin is kwad en die bevat een handelingstijdwit. Dat betekent dat het een tijdwit is waarin iets te jaren of te sjen is wat een bij docht. Dus de stil in het curriculum net staan, de leerling leert. Want dat kunnen we net sjen, dat kunnen we ook net jaren. In deze doelzin gaat het dus om neemt deel om. Dat kunnen we sjen, dat kunnen we jaren. Dus dat kun je ook observeren en monitoren. Verder is aan doelzin dan uitwerken in maximaal 5 bullets. In het gaat hierbij om. En die ben bedoeld om een beetje meer inhoud te gaan om die kwarte doelzin. Dat er wat meer, hopelijk ook een beeld bij die hem opkomt van, oh, er is dan misschien dat en dat mij te dwalen mij de ben. Misschien komt er nou ook wel een beeld op dat ik, oh ja, dat doch ik al mij ben. En wat er in het curriculum van Fries oors is, als in het curriculum van Nederlands, is dat wij cursief drukte bullets hebben. Bij deze is dat de laatste. En dat binnen toepassings. Eigenlijk daar gaat het om de universele vaardigheden. Die ben je dus eigenlijk leren in het curriculum van Nederlands. Waar wij onze tijd net om besteden willen, want we gaan maar proportioneel de tijd. Maar dus wel broeken, wollen en ik nederga die universele vaardigheden voor dit soort doelen. Dus die is in cursief. En vanzelfs kunnen bij deze doelen ook leren in het Friesk. Hoeven we je net te vertellen, maar voor het curriculum hebben we dat op die manier oplost. De doelzinnen, zul je hem ook, die van het FU staat ernaast. De doelzin is hetzelfde, dus het kerndoel is hetzelfde, de doelzinnen zijn hetzelfde. Maar je hebt zorgen dat de uitwerking in het gaat hierbij om, dat verschilt. Dus daar zit de teruggaande linie in naar het voortzetonderwijs. Dan ben het natuurlijk best wel een soort doelen. Het is ook net de bedoeling dat wij al die bullets als een apart doeltje besjoggen en dat we dan daar ook een lesje bij maken, want dan komen we 1 keer in het jaar on een bullet ta en dan gaan we net een leerproces. Dus die bullets, dat zou ik heel onnatuurlijk leren veroorzaken. Dus doelen en bullets binnen eigenlijk meer in verbinding met elkaar. Als we in verbinding leren vanuit een inhoud, zoals onderin die mooie piramide, dan komen we natuurlijk zien dat die doelen meer tegelijk eigenlijk leerd worden. Dat is echt belangrijk dat we die verbinding maken. Net alleen nog maar de verbinding binnen het leergebied. Dus je ziet mooi plaatsjes dat de treien taal, bewustwezen, taalexpressie en cultuurbewustwezen al een beetje oerlapt. Die hebben verbinding met elkaar. Dat die taal leren en broeken daar eigenlijk mooi onder leidt. Die is eigenlijk met elk domein te verbinden. En dat belangrijk is omdat verbinding efficiënt is in de tijd. We hebben een kwarte tijd, dus als we alles apart behandelen, komen we net aan al onze doelen toe. En boven dat zorgt het ook voor meer betuttingsvol onderwijs. Dus dat het over inhoud gaat en dat taal leren functioneel wordt. In de periode september 2024 tot maart van dit jaar had een hele grote fieldgroep deze kerndoelen beproefd. Dus die ga je lessen bij maken. En eigenlijk is het echt heel logisch om te verbinden. Het is heel makkelijk. En het is van een heel soort net nij. Dus dat een heel soort leerkrachten en docenten. Ik zei, ja, dat toch ik eigenlijk ook wel.
Het verschil is misschien dat mijn doel altijd taal leren wie en dat er nou ook een inhoudsdoel bij komt. Dus ik wil nou ook dat ze leren over een inhoudelijk iets en net alleen nog maar de wetskot. Dat er mijn focus net meer op leidt. Komt Sigrid. Ben je nog wekker? Yes. Nou, zo dreig is het net, hè? Het is goed te dwaan. Oké. Soms lijkt het squalplein op een opblaast praatwolkje. Dan beraas ik mijn domein met een grutte witkloft. Als de tinkwolkjes binnen, bij de vakken als grauwe wratten, dan vlug ik door de stof heen. Is het samen weer skoft. Als ik tink mij meer geduld en de tijd neem van mijn wedden, dan verdwijnt die grutte bult in zinneskien en blauwe loft. Het is een pleidooi voor dialogisch onderwijs zelfs. Dank u wel, Sigrid. Ja. Mooi. Oud versus nij. Ik ben hier een plaatsje kwijt, geloof ik. Ja, hier. Oud versus nij. Dat het belangrijkste is dat we net dus meer een vak Fries hebben wat alleen nog over taallering gaat. Dat het net alleen nog over harken, schreeuwen, praten en impeteren. Maar dat we dus ook over cultuur en taalexpressie en taalbewustwezen en identiteit. Dat het dus over volle meer gaat. En dat er dus ook volle meer hekjes binnen verskwallen om het oor het Fries te hebben. Dus dat het net meer vanuit die taal hoegt. Dus ook in het FU ook nieuwsgierig. Is het vak Fries nog een taalvak? Of is dat volle meer? Het wordt volle meer. Het is baseren dus op die 1 uur in de week. Voor een soort squallen of voor een aantal squallen die zult denken, dat is voor u geen probleem. Dat doen wij al. Wij hebben misschien wel al meer tijd aan het Fries. Voor oren zal dat nog een uitdaging worden om te zorgen dat er een uur is om dit curriculum deel te zetten. Het curriculum Nederlands, die had dus wat meer aandacht van meertaligens. Dus dat is al mooi. Dus dat Frieske bij en ik in het Nederlands misschien wel wat rond te krijgen om dat Fries te broeken. En wij in het curriculum zorgen dus met deze cursief gedrukte bullets. Dat misschien ook dus, de integratie met de universele vaardigheden wat dichterbij komt. Dus dat Nederlands en Fries misschien wat naar elkaar te groeien kan. Wat meer geïntegreerd onbinwerken. Nou, hoe de doelen is al in en over zijn. Taalexpressie, dat is ook nog wel een uitdaging. Ik ga al uitleggen waarom we er toch verkeersen hadden dat dat een apart domein is. En dat we dat echt heel wichtig vinden. Vanuit die taal willen. En dat er echt goed in zitten moet. En dat het dus net alleen nog maar hoe taal gaat, maar echt door emotion, expressie. En dat alles daar misschien wel goed in is. Juist dat experimenteren met grammatica jou ook misschien wel meer inzicht in grammatica. We gaan in de beproeving merken dat de leerkrachten en docenten daar wel wat meer kennis en vaardigheden in ontwikkelen matten om daar goed vorm om te gaan. Dus dan hebben we ook nog een extra procesrichte workshop horen van Anja, die misschien ook meestal Joert wel volging heeft. Het domein cultuurbewustwezen, ik denk dat dat een hele mooie basis is om die onderkant van die piramide te vullen. Dus dat er echt een heel soort kansen lezen. En dan hebben we nog een spannende doelcentraal C. En dat gaat over dat de bijen reflecteert. En daarin kwamen we in de beproevingsfase in dat er een visie duidelijk over vermat. Want Ian had het heel gauw over beoordelen en een oor meer over evalueren.
Deze 3C stiet in het domein taalbewustwezen. Dus het gaat meer hoe dat bijen taalbewust worden van hun eigen Friesk. Waar dat dan ook stiet, zonder een beoordeling dat het net goed wezen zal. Maar dat ze weten waar zij zitten, hoe zij het Fries broeken. Wat ze er misschien nog een ambitie in hebben, et cetera. Dus dat is nog een aardige. En die vreeg het ook nog om misschien wel wat materiaal, wat tools, om dat mij bij een goed te doen, rubrics of iets. Laatste sheet. Implementatie. Ik zei aan het begin al, ze zijn nog net officieel vastgesteld. We hopen dat dat gauw komt. Dat is ik net helemaal een uur. Wij rennen graag op. We vinden het belangrijk dat we oprennen met Nederlands. Nou, op landelijk niveau is er ook hier en daar wat vertraging oproen. We vinden het belangrijk dat we tegelijk leren bij het Nederlands, zodat als squallen bezig zijn met de implementatie van het Nederlands, dat er het Friesk dus echt goed met die een oorhekje in en net letter dan nog weer eens een plak voor over iemand. Implementatie vreegt om een rieke taalleeromjouwing, om borden en materialen, kennis en vaardigheden om goed om te gaan met die borden en materialen. Inspiratie dus voor tekst, taalexpressie en cultuurbewustwezen, en maar ook voor het urgentie besef. En het urgentie besef dat Fries belangrijk is, en net alleen nog bij de leraar, maar ook op het bestuursniveau. Dat kwam ook uit de beproeving. Ik hoop je dus dat het programma wat je hem zo'n haven wou, dat een beetje op zijn plak valt. En dat al die zaken die we het beleven kennen en met elkaar delen kennen, dat die in het rand staan van dit taalrijke curriculum. Een curriculum dat taalrijkdom nodig had, maar ook taalrijkdom dus van de band vergrutsen in als wij het curriculum met elkaar goed deel zetten. Ik wens je hem dan ook een heel soort willen en een soort inspiratie. En dank voor je aandacht.